Bałcik. Mało ma różne takie Włoszech. Oh mijn god. Lekker. Wat ben je? Godverdomme, wat een lul. Ik wist dat dit ging gebeuren. Je mag hier niet komen. Ik wil hier gewoon op je zonnebedje gaan liggen. Lekker.
waarom is die machinekamer nou zo lang? Waarom is die nou niet hoog? Dat is omdat je zoveel mogelijk ruimte voor de passagiers wil hebben. Dus alles moet zo laag mogelijk liggen. En ten tweede is het zo dat als je al je lagen, zeg maar, al je zware machinerieën heel laag hebt staan, dan hou je het zwaartepunt van je schip hou je ook laag. Dus dat is vervelend. Zorg ervoor dat je in geval van nood, en dat kan zijn een aanvaring, maar het kan ook brand zijn, dat je al die compartimenten van elkaar kunt scheiden. Licht moet draaien. Oké, maar normaal gesproken is het gewoon 1 druk op de knop en dan gaat hij heel snel dicht? Zeker. Nou, heel snel niet, want je moet maar eens kijken wat een enorme worm hier aan zit. Voordat die deur dicht is, ben je wel een minuut of zo verder hoor. Ja, oké. Die moet je vergelijken met een airconditioning installatie die je tegenwoordig aan veel huizen ziet. Dat zijn zogenaamde split units. Dus Aan de buitenkant hangt een kastje en in het kastje daar wordt koude gas opgewekt. Wat je nodig hebt om uiteindelijk de lucht te koelen. En dat koude gas dat gaat naar je slaapkamer. Of je woonkamer of je hele huis. En daar wordt dat koude gas dat gaat langs een ventilator, een warmtewisselaar. En daar wordt de lucht gekoeld, zodat je uiteindelijk de koude lucht krijgt. Nou, stoomturbines aangewezen. Nou is dit toevallig net de enige die, zeg maar, waarvan de turbine kapot is. Maar dit is dus zo'n compressor waarmee dus uiteindelijk het gas gecomprimeerd wordt en dan expandeert het later en daardoor wordt het koud. Werkt dat systeem nou? Dat systeem dat werkt op basis van een vliegtuigvleugel. En die vliegtuigvleugel die bevindt zich aan de zijkant van het schip. En die vleugel die kan draaien, die kan naar beneden draaien en die kan naar boven draaien. Daar is de machinekamer nog zoals die was toen het schip uit het faillissement gekocht werd. En dat faillissement dat heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat het schip zeg maar, hier op een gegeven moment terugkwam, gelukkig. En die stoom die koelen we vervolgens af in een condensor, zoals we het straks zei daar bij de generatoren. Ja. En dan is dat gedistilleerd water. En wat is een stoomketel? Een stoomketel dat is eigenlijk niets anders dan een grote bak, dat noemen we de vuurhaard in de ruimte. En om die vuurhaard heen, daar bevinden zich allemaal pijpdeksels. En in die deksels, daar bevinden zich 4 hulzen, 1, 2, 3, 4 en daar zitten dus die branders in. De machinekamer wordt gegeven, de machinekamer, daar straks. Die kunnen wij hier zien. En dit zijn de condensers van de hoofdturbines. Dus hier wordt de stoom die uit de grote turbines van de voortstuwingsinstallatie komt, die wordt hier ook weer afgekoeld tot water en gaat dan met die pompen terug naar het ketelruim, naar de verwarmingssysteem. En die turbines die bevinden zich een dek hoger. Want we hebben 2 schroeven, dus ook 2 turbineinstallaties. Die schroefwas die gaat door de drukblok. Dat is dat groene blok wat u hier ziet. En dat drukblok dat zorgt ervoor dat als de schroef gaat draaien, dat die stuwkracht die door die schroef ontwikkeld wordt, die wil die as die kant uitdouwen, maar je wil niet dat die as die kant uitgaat, je wilt dat het schip die kant uitgaat. Ja. En daar zorgt dat stuwblok voor. Ja. Scheepstelegrafen die zorgen er dus voor dat we hier op een betrouwbare manier met de brug kunnen communiceren wat betreft zeg maar, het varen van het schip. Ja? Normaal gesproken we varen we volle kracht, 130 omwentelingen, die zie je daar op die tachometers die je daarboven ziet. We zijn begonnen hier ongeveer in dit soort
centrale, elektriciteitscentrale van het schip, die bevindt zich hier. Ja. Toen naar voren, naar de stabilisatieinrichting en de airconditioningruimte. Ja. Vervolgens naar de verdamperruimte waar we gedistilleerd en drinkwater maakten. Ja. De ketelruim. Ja. En dat lampje waar ik het er straks over had, dat bevond zich ongeveer hier. Ja? Ja. Want we hadden hier 2 ketels die uiteindelijk op 1 schoorsteen uitkomen, dus je moest wel weten welke ketel dit was hierover. Ja. Hier de voortstuwingsinstallatie, het drukblok waar we het straks over hadden en de schroefwas. En hier heb je dan dus de asbroeken en tot hier konden we ongeveer kijken. Ja. Daar verdween die schroefwas uiteindelijk uit het zicht. Ik zou het niet nog zien. Hij was dus alweer met eten bezig, hè?
14. Zachtjes. Zijn we weer. Ja, ik ben klaar met het rondvaartje. Had je nog wat of kan ik rustig terugbrengen bij een nieuwe maat voor de bak? Nee, maar het loopt allemaal samen keren van weer alles. Gaaf, hè? Nu is het een heel groot stuur.
Doei.